De Bibeltext für diese Lektion ist 2. Könige, Kapitel 13, Vers 1, durch Kapitel 15, Vers 38. Jakobus Kapitel 4, Vers 7 bis 8 sagt, und ihr stahlt jünd Gott, stahlt jünd jeden bei sein Feind, dann wird er von jünd verschwingen. Nur dat jünd noch Gott, dann wird er op dicht nu jünd kommen. So schwinn als wie de Sinn ans Regen drehen, en ons noch Gott drehen, dann nur dat Gott sich noch ans. Aber solange als wir in die Fallen haben an sind, wird er bloß immer euer an uns Leben und wir kommen immer wieder von Gott weg. Wir haben hier in 2. Könige nu al von der Titel an gesehen, wo der gottlose Kenichs Israel wieder und wieder von Gott wegleiten. Aber wir wollen seinen, so schön, als sie sich noch Gott drehen, dann nur dat Gott sich noch ernt, und jaft ernt sich über ihre Feind. Ich lade nu wieder an, das Programm zu horchen, zu sein, was wir von dieser Lektion lernen können, für uns an unsere Zeit von der. Herr, ich danke dir weiter für den Wort und bete, dass du das machst wirklich segnen. Amen. Hier ist Prediger Elmer Reimer mit dem Programm Derch de Bibel. We zijn vandaag in dat 13e kapitel in 2 Könige. En vriend, dit is zo'n rugged kapitel. Hier is veel bijna van nationale leiders. En dit 13e kapitel vingen we dem Jehoahas, dem Jehu zien zien, die over Israël regeert voor 17 jaar. Hij deed wat de slechte koning Jeroboam gedaan had. Daar is eindelijk niets bijzonders aan zijn regeren. Er zijn mensen die zo denken, dat zend kan een mens vergenieten brengen. Maar aan een stoot is er niets dat zo langweilig is als die zend. Zonder die aanvangt strengetje drank te drinken, is boot een soep knust. En dan is zijn leven niet zeer interessant. Hij verliest dan ziel in zijn leven. Dat is krijgt zo als het is met die zend. En dat is zo als dit poort is en dat noordelijke koninkrijk. Daar is ware vrede en vergenieten, bloos dan, want God arbeid deed en mensen die zich te arm gegeven. Nu, 2 Könige 13, de eerste 2 vers. En dat 23e jaar en dem Juda koning Joas, dem Ahazia zijn regeren, vond Jehoahas, dem Jehu zijn aan te regeren in Samaria, en hij regeerde voor 17 jaar. En hij deed dat, wat bezig weer aan dem Herr God zijn ogen, en volgt aan dem Nebat zijn Jeroboam zijn zinde, die Israël zijn gemoek, hij verleed dat niet. Jeroboam wil je dan die dat kalfjetsendienst aanstelt in Israël. Hij leidt Israël weg van den ware godsdienst en leidt aan en zend aan. En als Ahab en Izebel regeren deden, nemen zij dat zeer veel wieder en brachten den Baaldiensten aan, dat eindelijk bezig is dat dienst weer. Nu des Jehoahas, zoals zijn vader Jehu, jaft zich niet aan tot den Baaldienst, en ook niet zoals Ahab en Izebel deden, maar hij deed zoals Jeroboam gedaan had met de kalver. En dat is slim genoeg. En wils Israël zo diep en zin gevallen weer, bracht de Herr God den Syrien koning Jeën aan. 3e en 4e vers. En dem Herr God zijn oorje kwam Jeën Israël, en hij overjeef aan en dem Syrien koning Hazael zijn hangen en aan dem Ben-Hadad dem Hazael zijn zeen, al dag. En Jehoahas sprach dem Herr God, en de Herr God parcht na aan, dan hij zag, wo Israël bedreigt weer, wil de Syrien koning aan zo zeer bedreigt. Des man wist dat hij en je voor en een trouble weer, en zo nadat hij zich nam Herr God en zijn trouble. 5e vers. En de Herr God geef Israël een rade, zodat ze kunnen van onder de Syrianen verkomen, en Israël woont en hetzelfde zoals ze verheerhouden. Zij nu gnedig de Herr God is. Als dem koning dem Herr God aanroepen deed, hield God aan en deed antwoorden en deed Israël raden van de Syrianen. Mir is volken zo dat we nu kennen een idee hebben, hoe zeer gnedig ons Herr is te ons. O, hoe liefdollig hij is. 6e en 7e vers. Aber zij draaiden niet weg van dem Jeroboam zijn familie er zend,
de Israël zenden mocht, overwandelde en de zend. En daar bleef ook de Asherah-dienst in Samaria. Dan hij leed dem Jehoahas maar 50 piersritter en 10.000 voet soldaten. En de Syriën König had den vernicht, en hij mocht den zo als staf beim draschen. Jo, wie kennen dem Herr God zijn leeftoligheid zijn, en dem Jehoahas zijn leven. Hij nodigt zich naar God, en God heicht naar aan. Aber de König en zijn volk bleven en zend, en hielden zich vast aan jetsendienst. En de Syriën König had dem Jehoahas zijn armee zo vernicht, dat hij niet meer fähig weer zijn Königreich zelfs gescheit te beschützen. 98 vers. Nu dat everiet dat Jehoahas deed, en alles dat hij voor zich bracht, zijn hij niet beschreven in de beken van de Israël Kjennichs, en hij starf zoals zijn vervoerders, en zij begroofden aan in Samaria, en Joas zijn zoon regeerde in zijn steden. Jo, wanneer zij den kroon op een Kjenich zaten, dan zeiden zij, mocht de Kjenich voor eenmaal leven, maar die stort ook. En nu is des Kjenich ook gestorven, en de nächste Kjenich wordt nu regeren, 10e vers. En dat 37e jaar van dem Juda Kjenich Joas, vond Joas, oder Jehoas, wordt hem manchmal genaamd, dem Jehoahas zijn zin aan te regeren over Israël, en hij regeert voor 16 jaar. Dit nächste poort is een beetje zo als een wirrwarr, wils de beide Kjenichs ha ze meer overeen nomes, en dat is niet leicht te onderscheiden woon Kjenich wo regeert. Meer zo de Herr heeft dat zo geloten voor een zweig. Maar ik weet niet wat dit zweig is. Dit nächste redt nu van den Israël Kjenich, af de vers. En hij deed dort wat bees weer in dem Herr God zijn ogen. Hij verleed niet al dem Nebat zijn zin Jeroboam zijn zend, de Israël zenden mocht, maar hij wandelde en de zend. Zijn nu wo Jeroboam de zende moed is hier voor deze Kjenige. En wanneer een Kjenige zijn moed val weer, dan deed de Herr rechte. Nu weer dat tot deze tijd, dat de Elisa krank wordt, dat is de profeet. En dat weer een krankheid die am schließlich den dood bracht. 14e vers. Nu Elisa weer krank geworden met de krankheid van woont hij starf. En de Israël Kjenich kwam nu aan en hield door even aan en zei, oh, mijn vader. Israël krijgswagen en de peerd daartoe. Israël had grote genatten gehad durch den profeet Elisa, zoals Elia niet weer gewaast. Meer is het dat als Elia naar hemel genomen wordt de Israël Kjenich zich vielleicht gevreid hebben. Maar Elisa had dem Kjenich veel metgeholpen, en aan weer dat nu zeer schoon dat de profeet krank geworden weer. 15e vers. En Elisa zei te hem, neem den borgen en veilen. En hij neem een flitsborgen en veilen. Als de Kjenich aan bezekerd deed, neemt de Elisa niet metlied aan. Hij is nog einmal God zijn profeet, wanneer hij ook krank is. En hij jaft dem Kjenich God zijn boodschap. 16e en 17e vers. En hij, dat heet Elisa, zei te dem Israël Kjenich, leid die hand op den flitsborgen. En hij leed zijn hand op den borgen, en Elisa leed zijn hang op dem Kjenich zijn hang. En hij zei, maak dat venster open om uit te gaan. Dan zei Elisa, schiet. En hij schoot. En hij zei, de vijl van dem Herr God zijn radung, en de vijl van de radung van Syrië. Dan du worst de Syrianer slonen en afwek, wat du den vernicht hast. Dat schijnt zo dat des Joas niet veel wat geloven had. Wanneer hij ook even den profeet hield, die op sterven ligt, is hij niet een man met bijzondere geloven. Hij leeft niet, dat God aan den zieg wordt geven even Syrië. 18e en 19e vers. En hij zei te aan, dat heet Elisa, neem de pijlen. En hij neemt die. En hij zei te dem Israël Kjenich, slo op de eerd met de pijlen. En hij sloeg 3-maal en hield op. En de gottesman wie oorlijk even aan en zei, du hast zult 5 oder 6 maal slonen. Dan hadst du Syrië geslagen, wat du den vernicht hadst. Maar nu worst du de Syrianer maar 3-maal slonen.
Wie ze niet leeft dat God aan den Sieg geven wordt, wie hij moutloos. En geef op. Veel goede arbeid voor dem Herr wordt volken niet voordig gemaakt, bis mensen moutloos worden. De mout is daar am aanvang, aber dan, wanneer schwierigheden komen, dan geven ze toeschwind op. En volken zetten mensen ook ram en wensen zich, wanneer ze wat doen kunnen voor dem Herr. Aber dan blijven die doorzetten. Mi zeiden mal einer dat een 40 jaar niet te stieren, wanneer dat bloos stil staat. Hij meent daarmet dat de Herr den brukken wordt en zijn arbeid, die deden wat zij kunnen. Waar de Herr aan je gelegenheid heeft wat te doen, wanneer het ook een geringe is, zoals we dat manchmal aanzien. Maar bij dem Herr is er niet zo wat als een geringe arbeid, vriend. Want je leest dat de Herr die brukken kan, dan doe wat er te doen is. 20 en 21ste vers. En Elisa starf en ze begroefde aan. Een bande van de Moabieten kwamen tegen dat land am aanvang van dat jaar. En dat passeert als ze een man begroefde, die te dood gekomen weer, dat ze een band soldaten zagen en ze smeten, dem soldaat zijn charpen en Elisa zijn groven aan, en als de man raufkwam en dem Elisa zijn knorkes aanschied, kwam hij terug van dood en stond op zijn voet. Sogar nadat dat hij gestorven weer, deed Elisa nog een wonderteken. Interessant. Hij weer een machtige profeetje was tot de nation. 22 en 23ste vers. Over de Syriën kjennichs deed Israël bedrekken al die jaren dat Jehoahas regeerde. En de Herr God weer gnedig te aan, had metlied even aan en aan jammer dat even aan. Wegen zijn bond met Abraham en Isaac en Jacob. En wordt aan niet vernichten. En nog niet van zijn jeen wordt wegsmieten. Want God Israël ook strofe deed, durch dem Hazael, erlaubt hij dat bedrekken niet te schwierig te zijn.
24 en 24 vers. En de Syriën kjenich Hazael starf, en Ben-Hadad zijn zeen regeert en zijn steed. En Joas, dem Jehoahas zijn zeen, neem van dem Hazael zijn zeen Ben-Hadad, de grootstede, die hij van zijn vader Jehoahas genomen had, de terug. Joas deed 3 maal gewennen even aan, en neem de steden terug voor Israël. Anders gezegd, zoals zijn geloof weer je was, zo passeert dat. 3 maal heeft God aan den zieg, zoals hij 3 maal had op de eerde geslagen met den vuil. Nu komen we naar dat 14e kapitel, en terug naar dat Juda kjenich en de Amasia is hier nu de kjenich. Hij wie een goede kjenich, en hij regeert voor 29 jaar. Tweede kjenich 14, de eerste 2 vers. En dat tweede jaar van dem Jehoahas zijn zin Joas, de Israël kjenich, regeert Amasia dem Juda kjenich Joas zijn zin over Juda. Hij weer 24 jaar oud als hij aanvangt te regeren, en hij regeert voor 29 jaar in Jeruzalem. En zijn motte noemen weer Jehoadan van Jeruzalem. Dem Amasia zijn motte weer dan Jehoadan, en de kjenige mette worden de krediet kregen voor zins, want dat goede kjenigs waren. En den wordt beschuldigd worden, want dat slechte kjenigs waren. Amasia wie een goede kjenig, en mij als zo zijn motte, mat zijn een goede motte geweest. En dag, zij wat het zegt, derde vers. En hij deed wat recht weer aan dem Herr God zijn ogen, en dacht niet zoals zijn vervoerder dooft. Hij deed alles zoals zijn vader Joas gedaan had. Hier is nu waar dat dem kjenig door no aangezien wordt als hij no dooft zijn master deed. Dooft weer dat master, voor de kjenige en beidest, Israël ook en Juda. En hier is dus Amasia niet zo als zijn vervoerder dooft weer. En zoals ik al gezegd heb, dat schijnt dat zo vaak deden dem kjenig zijn dijna een oproer aanstellen in dem kjenig, en wer weet waarom. Door weer ook strijd tussen de 2 kjenigrikken, während de tijd, die weer zich immer even een borgen, een met een andere schijnt. 19 bij 22 vers. Nu maken ze een oproer tegen hem in Jeruzalem, en hij redst uit naar Lachers. Maar ze schikte hem hingen aan naar Lachers en maken hem door dood. En ze brachten hem op peerd, en hem wordt begroofd met zijn vervoerders en dooft zijn stad. En dat ganse Jude geslacht neem Asaria, die 16 jaar oud weer, en moeke aankjenig en er steed zijn vader Amasia. Hij boet Ela en neem dat terug voor Juda, nadat dat de kjenig gestorven weer. De kjenig Amasia redst uit naar Lachis, wils daar weer een fasting dat hij zo dacht aan wordt schutz geven. Vielleicht kan hij door beschützt zijn van zijn vriend, maar dat je lang aan niet. Ze moeke hem door dag dood. Nu wordt het terug naar dat Israël kjenig rek, 23 tot 27 vers. En dat 15e jaar van dem Amasia, dem Juda kjenig Joas zijn regeren, vangt Jeroboam dem Joas zijn aan te regeren in Israël, en hij regeert voor 41 jaar. En hij deed wat beis weer aan dem Herr God zijn ogen. Hij draait zich niet weg van al dem Nebat zijn Jeroboam zijn zin, die Israël zin gemaakt. Hij bracht de grens van Israël terug van waar een Behamat en nen komt, wat den zij bij Araba, daarna als Israël en Herr God gezegd had, durch zijn profeet Jona, dem Amettai zijn zin, die van God heffer weer. Dan de Herr God had dat eland gezien dat Israël had, dat zij beter weer. Tjena weer gebonden, tjena weer vrij, en waar weer tjena de Israël helpen kan. Dan de Herr God had niet gezegd, dat hij Israël gans vernichten wordt van aan je hemel. Aber deed aanraden durch dem Joas zijn zin Jeroboam zijn hand. Jeroboam deed ook bezig, en dem Herr God zijn ogen. En dag leed de Herr aan Israël raden van een van ere vriend, zoals Jona de profeet gezegd had. Dit is de Jona die dat Jona boek schreef van zijn ervaringen. En met de tijd starft dus Jeroboam de tweede ook. 28 en 29 vers.
En dat everige dat Jeroboam deed, en alles dat hij voor zich bracht, en zijn macht met die hij kriegen deed, en hoe hij Damascus terugbracht, en Hamad van Juda voor Israël, zijn die niet beschreven in dat boek van de kronieken van de Israël kjennichs? En Jeroboam starf, en weer begroofd met zijn vervoerders, de Israël kjennichs. En zijn zoon, Zacharia, regeert in zijn steden. De eerste kjennich die over dat noordelijke kjennichrijk regeert, weer een Jeroboam. En nu is er nog één Jeroboam die nu kjennich is, en ik wou aan Jeroboam dem tweede namen. En des Jeroboam, zoals al die anderen aan dat noordelijke rijk, deed ook bezig aan dem Herr God zijn ogen. Maar niet alles dat hij deed weer bezig. Hij deed gewasset van wat Israël verloren had en een kreeg teruggemannen voor Israël, zodat er grenzen geraten werden, zoals voorher. Dat is zoals de profeet Jona dem Amittai zijn zin gezegd had. Mensen die egel zeker wat te tweede hij gezegd dat er niemand zo'n profeet is geweest, die Jona heet, dem zijn geschicht, wie aan dat Jona-boek ha, maar dit is dan een bewijs dat daar weer een profeet die Jona heet. En zo is met allen passiert, met de tijd straf des Jeroboam de tweede ook. En Zacharia deed regeren in zijn stad in Israël. En we komen nu al dicht bij dat eind van dat noordelijke kjennichrijk. 2 Kjennichs 15, eerste 4 vers. En dat 27e jaar van Jeroboam de tweede, kjennich in Israël, vond Asaria dem Juda kjennich Amasia zijn zoon aan te regeren. Hij was 16 jaar oud als hij aanvangt te regeren, en hij regeert voor 52 jaar in Jeruzalem. En zijn moeder en naam weer Jekolia van Jeruzalem. En hij deed wat recht weer in dem Herr God zijn ogen, nu allemaal zoals zijn vader Amasia gedaan had. Buiten dat die hoge steden niet worden doorgenomen, dat volk deed nach Apre, en je weidet weirook brennen op die hoge steden. En veel weg, weer des Asaria manchmal ook Uzia genaamd, en Goda kjennich. Maar als hij een stoot weer kjennich was, deed hij wat dat hij niet had doen zult. Hij probeerde dat te doen dat bloos voor de priester weer. En in 2 Kronieken is beschreven wat hij deed. En wat passiert? 5e tot 7e vers. En de Herr God sloeg aan, en hij weer een uitzaaltje, bat hij starf. En woonde in een huis apart van anderen, en Jotham zijn zoon, weer over dat huis, en deed dat volk im land rechte. En dat everige dat Asaria deed, en alles dat hij voor zich bracht, zijn hij niet beschreven in dat boek van de kronieken van de Juda kjennichs. En Asaria starf, en zij begroofde aan bij zijn vervoerders en dooft zijn stad. En zijn zoon Jotham regeerde in zijn stad. Dat jengt dem profeet Jesaja zeer slecht, als des Asaria starf, wils aan weer angst dat die nou aan komen worden dat volk terugleiden en jatsendiensten nemen. De Asaria jengt dat ook zo, en hij had goede grond zich te angsten, wils zijn groot zijn, deed krijgt dat. We worden een beetje meer tijd nemen van desem Uzia oder Asaria te reden, wanneer we een kronieken worden zijn. En ook dat Jesaja-boek. En dat Israël kjennichrijk is nu de Zacharia kjennich. Hij is de laatste van de Jehu zijn familie, die kjennich wordt zijn. En de Shalom bracht hem aan als hij bloos 6 maanden regeerd had. Maar de Shalom deed niet veel wat beter. Als hij bloos 1 maand regeerd had, deed een Menahem dem aanbrengen en regeerde in zijn stad. Een en een andere worden aangebracht. Dan kwam de Assyriën kjennich Pol, jij in Israël. De Menahem geeft hem 1000 talenten zelf om zijn kjennichrijk te beschützen. Dat was een zeer donkere tijd voor de Israël-nation. Als de Menahem starf, deed zijn zoon Pekahia regeren, maar die weer kjennich voor bloos 2 jaar. Dan deed zijn armee-kaptein Pekah aanbrengen en regeerde in zijn stad. Während des Pol regeerde, kwam de Assyriën kjennich Tiglat-Pileser jij in Israël, en neem dat Naphtali geslacht gevangen. De Pekah wordt ook aangebracht, en dat weer een Hosea die dat deed. Jotham regeerde in Juda,
en aan wordt aangezien als een goede kjenich. En nu trekt nog de Jude kjennichs en dem Assyria, dem ik al erwähnt had, 33ste vers. Hij werd 20 jaar oud als hij aanvangt te regeren, en hij regeert 16 jaar in Jeruzalem, en zijn moeder ernomen wie Jerusha, dem Tzadok zijn dochter. Aan wordt aangezien als een goede kjenich, en vader, zijn moeder ernomen is ook aangegeven. 34 en 35ste vers. En hij deed dat wat recht weer in dem Herre God zijn ogen. Hij deed alles naar dem dat zijn vader Uzia gedaan had. Aber die hoge steden worden niet wahrgenomen, dat volk deed nach Apfre een wierookstof brennen op die hoge steden. Hij bood den hegere poort van dem Herre God zijn huis. Aber zoals met de andere verarm, zo deed hij ook niets wegen den jetsendienst die nach Emmeram weer. Met de tijd wordt dat ook nog zo ram komen, dat volk doorderg, dat heet echt den jetsendienst, wordt in gevangenschap genomen worden. We komen nu bij dat 16e kapitel. Dit geeft waarde een deel historischer, maar heeft ook een deel juiste lectionen voor ons voor deze tijd. Veel van dit is beschreven, zoals Paulus dat zegt, zodat we kunnen doordat lectionen leren, die ons nu helpen met ons christelijk leven. Dit is alles zoals een bijspel voor ons. Bij mij dat nächste Mal, maar dan, Gottes zegen, mijn vriend. Jesus weet, versprach ik zie, dat geeft hij ons zichzelf, en gebed kent hij nu die, heeft die op van die am best. Hij hat God niet veelt, hij dat meine schuld. Jesus starb und litt für mich, merkt mich von Sünden frei. En zijn buik zo echt gereicht, en dat hij zijn gloed, hij neemt meine Sünden weg, der am Stuhl er ganz geruht.